Choco, hier moet Filleberke zijn moeder weglaten. Vast u. Wat door het zwarte rek. Sapper de pijt niet. Het hele haast verkeerd verstaan. Nu brengt hij zijn rechter naar binnen. Kom hier. Ga deze gewassen zijn. Ik heb spoos en zeer aan water, baby. Filleberke, vlucht. Kom. Wat vertekken. Maar ik kan wel een goede hè. Vertrouwd, Filleberke. Je moeder gaat al in 3 maanden achter u zijn, zeer. Ze heeft nu eenmaal in haar kop gestoken dat ze me moet wassen. Ze gaat me wassen. Maar dat gaat niet lukken. Die camion vertrekt. Kom, maar er nog zeer uitspringen. Deksels. Ik sta hier nu met mijn water en mijn zeer. Maar ik geef me niet gewoon weg. Stop. Dat is toch mijn dammeke, wat je soms mijn noten kusten. Nink, achter die camion. Wat zie je? Hey, daar is die zommeke. Jok, sapper luid. Je moeder gaan we niet meer kwijt. Kun je maar dat die camion stopt? Gelijk dan met nummer 2. Stoppen! Is er een andere wiel los, Bimi? Nink, maar moet je zijn dat je een loodbak. Maar met een bak alleen. Ja, Lili, kijk maar een keer. Ga wat vertrouwd. Zie je wel. En dan juist zat met Filleberke er nog in. Maar schommeke. Ja, maar nu niet meer. Daar. Moet je zien die pengel zo rap ontsnapt. Door. Flip en Choco. Die gaan naar Filleberke en Jommeke. Ik volg ze. Oh, eindelijk, Hunter, lopen ze. Kom maar, Choco. Wij Jommeke en Filleberke gevonden. Oh, hij juist dit die camion gesprong, niet Jommeke. Hallo, Jommeke, Filleberke. Flip en Choco. Oh, de mieke sturen ons met die paraplu. Voor het treed. Toen kan er geen water op Filleberke. Ja, wat is de Choco? Moeder! Waar is nu Westie? Die ladderip. Vlug. Choco, kijk me zijn rond. Oh, juist op dit gasten. Nu is ze weer spoorloos verdwenen. Ik weet al waar ze zitten. Maar mij gaat ze niet verschatten. We gaan beneden wel ergens weer buiten. We verdrooid, de meest kan hier niet meer op zijn maxi voelen kunnen. Kijk uit waar hij eet. Kaboen! Kap de voordeuren niet daartoe, Bonk. De voordeuren slaat toe. Ze zijn alweer binnen. Ja, maar dan maar ik komt water bij u en komt de hoofd passen mee. Want bij de voet is het verbrand. Kap niet met de voordeuren. Bonk. Nadat te veel is een kleine meestal zat. Wat zit die rakkers nu weer? Toren. Weer ontsnapt. Ze mogen hierin. Aha, maar kijk chance. Stop nu. Waarom dan met de nummer wil zeker weer meer in? Jok, en meneer met de klakken die factuur wil volgen? Voor het te waar. Geloof dan met de nummer heen naar de volgelijk in de film. Nink, zo heen met zo'n wacht. Ik ga nu wacht. Jommeke, moeder zit dus weer al in de heel. Waar je naartoe, meneer? Naar de haven. Finn, toen kan je smakelijk verstoppen. Arme moeder, zou jij haast buiten naast zijn als je bluff vallen? Wel een rit, maar we zitten aan de haven, hè, merken? Spees je niet kwijt klaar? Zet dus hier maar af, meneer. Stop! Hoeveel heb je geld? Slokske water, ik heb er dicht wel krijgen. De laatste keer pak je liever een emmer bier mee. Nu heb ik Filleberke te pakken. We springen in die boot hier. We kruipen naar een reuskip en we ons daar verdunnen. Ze roeien voor mijn neus weg. Maar ze gaan me verdimmen niet kwijt. Dat vrachtskip ligt het min van de stroom, maar daar rinkelen. Zodat ze hier niet deuren dat er nu nog een twin aan boord sluipt. Maar ik zeg een touwladder. Choco hier is, kijk of alles veilig is. Kapitein. Ik zie een naad met een paraplu. Stuurband door de roos uit 16 bij. Ja, kapitein. Iedere keer nog maar voor een eten diep in de was gekeken. Ja, kapitein. Maar vertrouwen, heb je blauw aan het roer? Ja, kapitein. Kom, Filleberke, we kunnen aan boord. Juist hebt het. Lustert, de schroef begint te draaien. Ja, kijk. Moeder komt juist toe. Tegenslag, dat schip vertrekt. Lang touw met een hok. Een flinke zwooi. Hij lukt, kan er vast bij. Ze moeten de oceaan oversteken. Filleberke krijgt ze schrabbingen. Je moeder weet wat je hebt gegeven. En dat allemaal is voor mij te wassen. Kom, maar eens verdunnen in die lege bak hier. Kapitein, stuur hem maar weg. Wat dat verdomme doode bij dat botsing. Hé zo, kapitein. We worden gekaapt.